reach out to the people all over the world to spread the sunnah. I will reach out to the people all over the world to spread the sunnah. Het is beter om wat goeds te zeggen dan stil te zijn. Een verantwoordelijke die een preek aan het geven is en die volgens de sharia en de Koran of hadith. Voor hem is het praten beter dan stil zijn. Meer zegeningen. Maar soms is het praten een plicht. Bijvoorbeeld een plicht is: hey, ben jij een moslim of wat ben jij? Dus het is een plicht om te zeggen dat je een moslim bent. In sommige gevallen geef je antwoord met je tong. Als iemand zegt assalamu alaikum en je geeft een antwoord op papier, dan blijf je zondaar. Antwoorden met de tong is wajib en het direct antwoord geven is ook wajib. Tijdverspilling is niet van toepassing. Diegene die heeft geniest zegt alhamdulillah. Het is verplicht om een antwoord te geven yarhamukallah. Mogen Allah genade tonen op jou. Eigenlijk is het zo dat stil zijn niet in elke situatie goed is. Maar waar het nodig is. Waar de sharia de mogelijkheid geeft daar te gaan praten. Bij ons wordt er zonder enige redenen gepraat en gekletst en gekletst en gekletst en dat blijven we maar steeds doen. Hierin ontstaan er heel veel zondes. Diegenen die stil blijven. Daarmee probeert de duivel op verschillende manieren mee te spelen. Door hem boos te laten maken. Door het schrijven kan men de minpunten roddelen en verklikken. Heel veel zondes kunnen ook ontstaan door het schrijven. In gebaren praten wij ook. Dit wordt ook kufli medina genoemd. In gebaren wordt er ook gescholden, in gebaren wordt er ook geroddeld. In gebaren worden anderen ook vernederd. In gebaren kunnen anderen ook teleurgesteld worden. In zulke gebaren heeft het niks te maken met kufli medina. Kufli medina is waar het sharia het recht geeft om stil te zijn. Daarvan profiteert hij. Waar de sharia het recht op heeft gegeven, wordt er met gebaren gewerkt en alles wordt opgeschreven. In al het werk wordt de sharia niet onderbroken. Dit is kufli medina. En als er een mustahab onderbreekt, dan noemen we het geen kufli medina meer. Bijvoorbeeld, als men iemand wil uitnodigen naar het goede, om te ontsnappen voor het uitnodigen naar het goede, blijf ik stil. En het stil zijn, dit is voor hem geen zonde, maar beter is het niet. Beter is het om uit te nodigen naar het goede. Leg hem uit. Nodig hem uit voor bijeenkomsten en het reizen met caravans. Volgens die manieren vertelt hij de zegeningen van de Madani-omgeving en dat is beter dan het stil zijn. I will reach out to the people all over the world to spread the sunnah. I will reach out to the